Hey, dit is Matthijs van Mannenbrein. En in deze video geef ik je 4 tips voor als jij je eenzaam voelt in een relatie. Het is namelijk een erg verwarrende situatie. Kijk, als jij eenzaam bent en je bent alleen, dan kun je dat voor jezelf verklaren. Maar op het moment dat je in een relatie zit en je voelt je eenzaam, in een relatie hoor ik mij niet zo te voelen. Toch voelen veel vrouwen zich eenzaam terwijl ze in een relatie zitten. En sommigen die weten wel hoe dit komt, maar de meesten die hebben geen flauw idee. En omdat ze het gevoel hebben tegelijkertijd dat dit niet hoort, is het een extra pijnlijke, frustrerende en vooral een hele trieste situatie. En daarom vertel ik je in deze video exact waar die eenzaamheid vandaan komt en hoe je die eenzaamheid die je voelt kan laten verdwijnen. Tip 1. De belangrijkste conclusie uit de evolutionaire psychologie. Veel mensen op de wereld zijn eenzaam. En dat is ook niet zo gek als je kijkt naar waarom we deze emotie hebben. Als je veel boeken leest over de evolutionaire geschiedenis van de mens, dan kom je maar tot 1 belangrijke conclusie. Mensen zijn gemaakt om in groepen te leven. Onze behoefte aan connectie zit in ons DNA. En evolutionair gezien zitten daar ook allemaal voordelen aan, die ik hier nu niet met je zal gaan bespreken. Wel, mijn nerdy kant dat ook best graag zou willen, dan raad ik je aan om evolutionaire psychologie boeken te lezen. Daar staat namelijk alles in over dit onderwerp, wat je maar wil weten. Wat wel belangrijk is om je goed te beseffen, is dat ons brein zich ontwikkeld heeft om ons aan te moedigen sociale contacten te onderhouden. En dat is ook logisch, want de groep moest immers niet uit elkaar vallen, toen er geen jager-verzamelaar groepen van zo'n ongeveer 150 mensen leefden. Daar zaten namelijk allemaal voordelen aan om te overleven. Die groep die moest bij elkaar gehouden worden. Daarom zorgt ons brein ervoor dat we beloond worden in de vorm van neurotransmitters op het moment dat we hechte sociale contacten onderhouden. Doen we dat niet, dan voelen we ons eenzaam. Onthoud dus, op het moment dat jij je eenzaam voelt, is er een gebrek aan connectie. Eenzaamheid is een signaal dat er iets niet klopt aan je huidige situatie. Het is een beetje te vergelijken met honger. Je krijgt honger, zodat je gaat eten. Doe je dat niet, dan blijft je maag rommelen. Je voelt je eenzaam, zodat je sociale contacten en dus een connectie gaat opzoeken. Tenminste, dat is wat dit signaal je probeert te laten doen. Maar helaas is het opzoeken van die sociale contacten voor heel veel mensen niet zo voor de hand liggend als het smeren van een boterham om je honger te stillen. Toch is het zo dat het niet oplossen van je eenzaamheid bijna net zo slecht voor je gezondheid kan zijn als het negeren van je honger en nooit meer wat gaan eten. Die hechte sociale contacten en dat gevoel van connectie is namelijk zo belangrijk voor ons dat het zelfs slecht is voor onze gezondheid op het moment dat we hier niet aan werken. Zo zijn er verschillende onderzoeken die aantonen dat mensen die hechte sociale banden hebben en een sterke sociale groep om zich heen langer leven dan de mensen die het allemaal niet hebben. Oké, nu we weten wat eenzaamheid is en waarom we dit voelen, vertel ik je in de rest van de video hoe je dit vervelende gevoel voor eens en altijd kan laten verdwijnen. Tip 2. Eenzaamheid hoeft niet door de relatie te komen. Nou, dat klinkt misschien gek, maar ik zal het uitleggen. Vaak voel jij je eenzaam omdat je bepaalde behoeften hebt die niet bevredigd worden. En in specifiek gaat het hier dan om emotionele behoeften. Het is belangrijk dat jij erachter komt welke behoeften dat dan precies zijn, zodat je iets aan de situatie kan veranderen. En daarbij kan je er dus nooit van uitgaan dat het aan jouw vriend ligt. Het kan namelijk van alles zijn. Want zoals je bij tip 1 hebt geleerd, zijn er vele mensen eenzaam. Sommigen in een relatie, sommigen zonder relatie. Zo kende ik een vrouw die op haar 25ste heel graag kinderen wilde, maar haar vriend nog niet. Logisch ook, want de reden dat zij die kinderen wilde, was om een leegte in haar leven op te vullen. Ze droeg een zwart gat met zich mee door eerdere vervelende gebeurtenissen uit het verleden. En ze hoopte dat gat weer op te vullen door het nemen van kinderen, die haar dan onvoorwaardelijke liefde konden geven. Die kinderen die zouden haar weer een nieuw doel geven in het leven en ervoor zorgen dat het gevoel van eenzaamheid eindelijk weg zou gaan. En tja, dat is nou niet bepaald de beste reden om kinderen te nemen. Uiteindelijk liep haar relatie dus ook stuk om exact deze reden. En dat is zonde, want ze had andere dingen kunnen doen om met die leegte aan de slag te gaan, om dat te verwerken. Want ze liep rond met emotionele problemen die haar een gevoel van eenzaamheid gaven. Het gevoel van eenzaamheid werd dus niet gecreëerd door die relatie.
Kijk dus bij jezelf of je de echte oorzaak van die eenzaamheid kan achterhalen. Hoe je dat precies doet, dat heb ik beschreven in een artikel en daar zal ik je later meer over vertellen. Maar voor nu gaan we eerst door naar de volgende tip. Tip 3. Eenzaamheid kan in je manier van denken zitten. Als jij het gevoel hebt dat niemand jou echt begrijpt, niemand jouw interesses deelt en niemand op dezelfde manier denkt als jij, dan kan jij je ontzettend eenzaam gaan voelen. We willen allemaal omringd zijn door mensen die goed bij ons passen. Met wie we gedeelde interesses hebben en waar we diepe gesprekken mee kunnen voeren. Alleen, soms is er een mismatch tussen ons en onze omgeving. Bijvoorbeeld, toen ik nog rechten studeerde was ik omringd door mensen die allemaal obsessief bezig waren met wat voor stage ze gingen lopen bij de grote advocatenkantoren, veel geld verdienen en zo'n typisch korfballeven wilden leiden. Niks mis mee als je dat echt leuk vindt. Alleen, ik was altijd bezig met psychologie. Met uitvogelen hoe sociale dynamiek werkt en hoe relaties precies in elkaar zitten. Er was dus een mismatch waardoor ik me niet altijd op mijn plaats voelde. Totdat ik psychologie ging studeren en ik heb nog steeds heel veel vrienden en vriendinnen overgehouden uit die periode. Omdat ik urenlang kan praten met hun over de gedeelde interesses die we hebben. En op het moment dat ik dat doe, voel ik direct een connectie. Zoek daarom mensen die hetzelfde denken als jij. Het is belangrijk om eenzaamheid tegen te gaan in een relatie, omdat jouw partner niet al jouw interesses zal delen. En dat is ook niet erg. Het zijn juist die verschillen tussen jullie die ervoor zorgen dat je elkaar goed aanvult. Zo ken ik iemand die zo extreem positief is ingesteld, dat het haast een tikkeltje naïef kan overkomen. Terwijl zijn vriendin juist zo extreem voorzichtig is, dat dit haar kan belemmeren in het dagelijks leven. En daarom vullen ze elkaar perfect aan en kunnen ze juist heel veel van elkaars eigenschappen leren. Toch kan het zo zijn dat jij bepaalde eigenschappen hebt of over bepaalde dingen wilt nadenken en praten, terwijl je partner daar totaal niet in geïnteresseerd is. In plaats van jouw partner daar nou mee lastig te vallen, kan je tegenwoordig je ei kwijt op het internet. Bijvoorbeeld, stel jij bent super geïnteresseerd in yoga. Dan kan je tegenwoordig op Facebookgroepen gaan en daar kijken naar hoe andere mensen over yoga praten. Je mengt in discussies. Je kan hier blogs over gaan schrijven als je dat wil. Of je kan op YouTube allerlei video's over yoga gaan kijken. Of stel jij bent bezig met het opdoen van kennis in het gebied van relaties en daten. Je wilt mannen beter leren begrijpen. Kan het zo zijn dat je mijn artikelen leest, dat je de YouTube video's kijkt. Misschien reageer je wel in de besloten mannenbrein Facebookgroep. En op het moment dat jij die dingen doet, dan kan je het gevoel van een connectie ervaren. En dat komt omdat je dan dit bij jezelf gaat denken. Ah, kijk, er zijn meer mensen zoals ik. Je voelt je daardoor onderdeel van een groter geheel. Je hoort opeens bij een groep mensen die dezelfde interesse heeft als jij. Waardoor je niet per se je partner hoeft lastig te vallen met al die dingen waar jij zo graag over wil praten. Je hebt nu namelijk andere mensen, andere uitlaatkleppen waar jij je ei kwijt kan. Deze manier kan je dus ook veel beter aan dat jouw partner nou eenmaal geen interesse heeft in bepaalde onderwerpen. Waardoor jullie elkaar veel beter kunnen respecteren voor de verschillen tussen jullie. Tip 4. Wees geen bioscoopbezoeker, maar de hoofdrolspeler in de film. Laatst kwam er een stelletje bij me voor advies, omdat het allemaal niet zo lekker meer liep in de relatie. En die vrouw bracht naar voren dat zij zich af en toe zo eenzaam voelde in die relatie. En ze kon maar niet begrijpen waarom en ze vertelde me het volgende. Ja, ik weet niet waarom ik me zo eenzaam voel in een relatie, want we brengen samen wel veel tijd door. Toen ik doorvroeg naar hoe die tijd er dan precies uitzag, kwam ik erachter dat ze inderdaad wel tijd samen spendeerde. Alleen dat was vaak op de bank voor de tv. Waarbij zij ook nog eens vaak op de mobiel zat en hij meestal een of ander spelletje aan het spelen was op zijn laptop. Het enige moment van contact was wanneer er een keuze gemaakt moest worden als ze de nieuwe aflevering van Game of Thrones gingen kijken of begonnen aan een nieuw seizoen van House of Cards. Voor de rest besteden ze de hele avond in hun eigen kleine wereldje. Hun fysieke lichamen besteden dus inderdaad veel tijd in dezelfde ruimte, maar hun gedachten waren ergens anders. En dat is een vernietigend patroon voor elke relatie. Dit noem ik het bioscoopsyndroom. Want wat doe je namelijk op het moment dat je samen naar de film gaat? Je zit stilletjes naast elkaar, bent dus fysiek wel aanwezig, maar je gedachten zitten in die film.
In plaats van dat jullie de bioscoopbezoekers zijn, wil ik dat jullie de hoofdpersonen worden in jullie eigen liefdesverhaal. Geloof mij, als ze ooit een film maken waarbij de twee hoofdpersonen alleen maar naar een beeldscherm staren en niet met elkaar praten, zou dit echt de slechtste film ooit zijn. Nou ja, op de film alleen maar net de mensen. Nou, een slechte film is dat. Gelukkig zijn er een heleboel dingen die je kan doen om weer de hoofdrolspeler te worden in je film en niet de bioscoopbezoeker. Die dingen die heb ik opgeschreven voor je in een artikel. Dat niet alleen, in dat artikel geef ik je mijn 11 beste tips. Zoals onder andere hoe je negatief momentum uit je verleden dat nu voor eenzaamheid zorgt in je relatie, kan ombuigen tot positieve groei. De link naar dat artikel vind je hieronder in de beschrijving. En daar vind je ook de abonneerknop, dus druk die in, want zonder abonnees voel ik mij ontzettend eenzaam. Vergeet deze video ook niet een like te geven, dan zie ik je in de volgende video en doei doei!